Hey, Dolly. Hello. Hi. How are you doing? Hey. Goed zo. Rijntje is eating. Hey. Hey, Rijntje. Sally. Hello? Hey, Elvis. Hi. You are huge. Hey. Sally is always taking very good care of her foals. So Sally has to eat a lot. Otherwise she's going to be skinny again. Hey. Hey, Dolly. Mag ik nog even langs? Kus. Oh no. The wire. Where are the horses? Oh, thankfully. They are here. Oh, I thought they're gone. I think there was a horse here. Yeah. Oops. Maybe one and the other didn't dare. Who? Well, oh, I have to hurry up. Tayarijn en Reisje. Hey, Tayarijn en Reisje. And I can't see. There are problems on their legs or something. So that's it. Hey. Oh no. Horsels again. Bremsen. And there are the colts. They really are colts. Wunder and his friends. And here we are. Hey Ryan. Hoi. Hoi. Wunder. Ja, Wunder zit in dat orenstikkel aan. Die kun je net komen. Dolly. Hey.
Rijntje. Zo. Hey, Rijn. Wat heeft maken? Een helm van Minecraft. Een Minecraft Ik heb helm. een fietshelm in die... Slim. Oh ja, ik zeg het. Heel slim. Cool. Hier eentje. Hey. Hey Dolly. The other side. No? Ja? Oh, Een babykat. Ik neem een poes. neem cirkelpoes. Ja. Wow, wat cool. Dat is Sjen. Oh, die is mooi. Hij klauwt wel al een beetje. Nou, wat cool. Blij mooi? Ja. Leuk jullie cadeautje. Ja. Oh. En ik heb echt niks met katten, dus ik moest er heel blij mee wezen. Thank you. Met alleen nog een naam. Ja, maar wij moeten denken. Maar ik wil gewoon poes. Ja, eerst wie het Henkie Panky. Henk? Henkie Panky nee. Poes. Henk, Henk, Hanky Poes. Panky Poes. Oh. Dat gewoon een leuke naam, hè? Ja, heel leuk. Gewoon Poesie. Nou, mem, af gewoon Poesie. Ja. Zal ik hem overnemen, Mem? Bedankt, Mem. Kom maar, Mem. Mem Rijntje. En Dolly.
maar. Hey Dolly. So